ja, Walter Nieta en de Klomp. En ik hoor eventjes, ja, iedereen kent Walter Nieta, maar misschien nog wel niet. Kijk er niet een liedje. Cantana Pepe. Oh la la. Nee, wacht. En ik hou niet toch gewaar, zo we doen het Duits, ja. Verwillen, verlezen. Dus als, luister, dames en heren, we zien vanmiddag met de meeste lui. Dus alles wat onze punt geeft, die komen we persoonlijk op de wafel houden. Oh la la. Oh la la, Cantana Pepe. Oké, jongens. Dat ik noetste met begonnen worden. Ja, nou, je gaat wel beginnen. Walter Nieta aan de Klomp. Yeah. Met de zekersquoren. En dat het. Kent je me? Kent je me huren? Ja. Ging naar de klompenzitting, want daar zou ik zingen. Gezellig met de volle onderheen. Zeg tegen mijn vriend. Hey! Ja, doe maar smiek brengen. En breng de auto dan maar weer door. Mijn vrouw vertrok, mijn vriend die komen en het feest begon. Een paar uur later was het totaal los. Hey, is het los? Hey, is het gezellig? Ja, daar is verstemming in de moed. Iedereen denkt met, de stemming is geweldig en de zeker. Die wijver groeit. Hier is het los. Hier is het gezellig. Ja, daar is verstemming in de moed. Hey, iedereen denkt met. De stemming is geweldig en de zeker. Die wijver groeit. Het is al het jaar geleden dat we moesten spelen voor Zwarte Piet en ik en Sinterklaas. Nou, dat verbieden kinger ons gans alweer gegeven, zijn we met de klomp naar Bungeroos. Jongens, aan de presentroping! De haverman denkt ik niet, want wat vloog in het rood? Geen zongergrond, maar brokken voor de hoofd! Hier is het los, hier is het gezellig, ja, er is verstemming in de moed. Iedereen denkt met, de stemming is geweldig en de zeker. Die wijver doet. Hier is het los, hier is het gezellig, ja, er is verstemming in de moed. Iedereen denkt met. De stemming is geweldig en de zeker. Die wijver goed. En komen weer dan later aan de hemelpoort. Weer volgen weer naar binnen. En stuurt hij ons dan door naar het hemelscafé. Dan weer de rang van weer af aan de hemel. Gezellig, ja, dat is verstemming in de moed. Iedereen denkt met, de stemming is geweldig en de zeker. Die wijver doet. Hier is het los, hier is het gezellig, ja, dat is verstemming in de moed. Iedereen denkt met, de stemming is geweldig en de zeker. Jean-Luc, ik wil heel even nog Frans Teunis. Frans, wat vond zich hier nu van, jong? Ik vond dat een echt flirtliedje. Toch Walter maar gauw het schilderen. En Cantana Pepe vond ik het beste. Maar Walter, dat was echt een flirtliedje. En ik geef er dan gewoon 0 punten voor. 0 punten voor de Klomp! Ja!